Hey, leuk dat je kijkt naar de serie Die Andere Vrouw. Ik ben Dianne Slijpen en ik ga op bezoek bij creatieve, ondernemende en inspirerende Limburgse vrouwen. Wie zijn ze, wat doen ze en wat kan ik van hen leren? Vandaag Julia Vinke, eigenaresse van Down South Events en Carré 1711. Julia, Ja, ontzettend fijn dat ik hier mag zitten, dat je mijn gast bent en dat Ja. je tijd hebt gemaakt. heel leuk ook dat je er bent. Dankjewel. Ik heb 4 korte keuzes voor je die je binnen 2 seconden moet beantwoorden. Oké, let's go. Oké. In groepsverband of individueel? Individueel. Wandelschoenen of pumps? Pumps. Een bedrijfsfeest of een huwelijksfeest? Bedrijfsfeest. Regionaal of nationaal? Regionaal. Oké, komen we dadelijk even op terug. Leuk. Allereerst, waarom zitten we hier? Nou, deze plek, we zitten nu in een van de kamers van Carré 1711. En deze plek is misschien met deze achtergrond wel een van de kenmerkende dingen die staan voor keuzes maken, die staan voor authenticiteit en die staan voor behoud. En dat is de reden waarom ik ervoor kies om hier te zitten. En wat gaan jullie met Carré doen? Nou, Carré 1711 is een carréboerderij. We zijn in Carré 1711 begonnen in een mega verbouwing. Daar zitten we nu nog middenin. Dat ga je vast wel laten zien ook nog. Het wordt een groepsverblijf voor gezelschappen die of zakelijk gezien even erop uit willen, hij-obsessies willen doen. Of particulieren die zeggen we gaan met opa en oma een weekendje weg. En die deze plek huren om samen te zijn, om het gebied te verkennen en om culinair te genieten. Heel mooi, maar daarnaast heb je ook nog een eigen bedrijf. Ja, dat klopt. Down South Events. En dat heb ik inmiddels ook alweer een hele tijd. Ja, 10 jaar toch? Klopt, 10 jaar. Down South Events is een evenementenbureau. Waarbij wij eigenlijk maatwerk-events bieden voor zo'n 80%, 90% aan de zakelijke markt. En vandaar ook dat ik zei bedrijfsfeesten. Ja. Want daar ligt toch al redelijk de gros van wat wij doen. Maar altijd met heel veel maatwerk, heel veel beleving. Nooit eenzelfde zaaltje met hetzelfde feestje, maar telkens weer het maatwerk voor onze gasten. Ja, een ervaring om nooit te vergeten of iets wat ze overwonnen hebben. Of misschien wel juist waar ze zo door verwonderd waren, ja, dat ze er nog iets moois van mee naar huis nemen. Over blijven praten. En over blijven praten, dat is heel belangrijk. Mooi, Ja. en hoe heeft een jonge vrouwelijke ondernemer als jou dit voor elkaar gekregen? Wat is je key tot succes? Allereerst denk ik dat het voor mij een cadeautje is geweest om op te groeien bij mensen die staan voor ondernemen. Die dat altijd ook gestimuleerd hebben of bemoedigd hebben in plaats van de moeilijkheden daarin gezien hebben. Altijd mensen om mij heen gehad te hebben die met mij hetzelfde doel nastreven. Dus bijvoorbeeld een partner die zegt van nou oké, ik snap welke kant jij op wilt. En ik denk dat ik hier in meespring en dat ook doet. Daar moet je ook het geluk mee hebben. Ja, en het ook bijvoorbeeld, we zaten net in een hele oude keuken even een bak koffie te doen. Ja. Dus verwacht niet dat je meteen het beste van het beste hebt, maar streef erna en zorg dat je je einddoel gaat behalen. En neem sommige dingen dan op dat moment voor lief. Dus niet zelf in die nieuwste keuken zitten, maar zorg eerst dat op de plek waar je gaat ondernemen alles op orde is. En ga dan verder in je eigen toko. Dat Ik zie denk je dat dat enorm. een beetje is. Hey, je haalde het net al eigenlijk aan. Je werkt samen met je partner Leg. Ja. Hoe gaat dat? Niet altijd makkelijk. Wat bij Down South vanzelf liep en vanzelfsprekend was. Gewoon draaien met de bende. Hij op het technische vlak heel veel kon. En ik op het gevoel en de beleving en de creativiteit en dat soort zaken. Mm-hmm. Merk je dat hier wat moeilijker gaat. De bouw besturen is best wel een ding. Want je moet heel veel rekening houden met heel veel verschillende zaken waar je niet altijd
zelf heel veel kaas van gegeten hebt. En dat is gewoon zo. We hebben ervoor gekozen om in eigen beheer te bouwen. Alleen betekent ook dat je als ondernemer van een evenementenbureau ook in één keer als aannemer fungeert. En dat is superleuk en dat is heel uitdagend. Maar je bent ook op een gegeven moment met heel veel technische dingen bezig. Ik denk dat vaak het plaatje van een verbouwing heel erg geïdealiseerd wordt. En het is natuurlijk tof om zo'n beeld te krijgen van wauw, je pakt alles op en je regelt alles. Maar het is ook heel veel stress. En zeker nu met corona aan de ene kant bij ons evenementenbureau en aan de andere kant de bouw die doorloopt. Je moet concessies doen, je moet andere overwegingen maken. En die afweging met je partner maken, die is niet altijd makkelijk. Nee. En dan hebben jullie ook nog een hele mooie dochter. Ja. En dan ben ik heel benieuwd, want ze is nu 2,5. Ja. Wat heeft je mooie dochter veranderd in het ondernemen? Ik denk dat iedere moeder kan beamen dat je vroeger dacht dat je druk had. En dat je nu met een kind erbij het eigenlijk net zo druk had. Dat je denkt, maar waar was ik toen zo druk mee? Tenminste, dat idee heb ik heel erg. Ik denk dat ik ben heel bewust van dat ik haar mee wil laten krijgen wat zich hier afspeelt. Dus ik laat er ook mee de bouw op gaan. En de schroevendraaiers en zo, die zijn ook niet meer veilig voor haar, want ze gaat meedoen. Leuk, ja. En niet dat het super efficiënt is, maar ze vindt het wel heel tof. En dat vind ik ook heel leuk dat ze het meekrijgt. Dat is 1 dag in de week die ik echt heilig beschouw om echt met haar door te brengen, om ook de tijd met haar te hebben. En voor de rest van de week fietsen mee in het leven van een evenementenbureau, in het leven van een verbouwing. En denk ik dat ze het heel goed doet. Ja, absoluut. Ja. Wat zou jij de vrouwen, en misschien zijn er ook mannen die kijken, wat zou je ze willen aanraden? Wat wil je ze meegeven? Wat ik ze heel graag mee zou willen geven is, blijf bij jezelf. Sta voor wie je bent. Als jonge ondernemer, blijf knokken. En streef je doelen na. Ook al zijn die niet altijd makkelijk en leveren die heel veel stress op en heel veel gedoe. Maar blijf je eindstipje in de horizon zien en go for it. Dat is eigenlijk wat ik ze mee wil geven. Dat is een hele mooie. Oké. Ik hoop dat heel veel mensen luisteren. Kijk, hebben we nog iets lekkers voor je? Oh, wat lief. Lekker. Iets voor jou en voor je dochter. Dankjewel. Dat zal ze lekker vinden. Goed, Chocola doet het altijd goed bij die dames. Ja, dankjewel. Leuk. Dankjewel.